En het is hier voor Hortgeheugen. Want ik vind het al een hele leuke attractie. Het draait heel soepel. Maar dat is hier wel. Hij zeikt dat. Vrienden, welkom weer bij een gloednieuwe vlog hier op Extreme Rides. We zijn vandaag in het Sauerland en weer een keertje bij Fort Fun. Ik ben in het verleden hier al eens vaker geweest. Video's kun je vinden hier. Ik was in de buurt, dus ik dacht, kom, laat ik toch weer eens een keertje even langs Fort Fun rijden. Want ze hebben inmiddels een nieuwe attractie. Was dat ook een aantal jaren. Thunderbirds Airways, Sampala. Leuke dingen. Ik ga met jullie gewoon nog een dagje Fort Fun beleven. En ik ben natuurlijk niet alleen. Esther is erbij en Jason. Yay! En dit, lieve mensen, wordt ons speelterrein voor vandaag. Goed vasthouden, hè. Kost 2 euro dit. Goed zo. Ja. Blijven zitten. Yay! Oh. Wat is hier gehad? Daar gaan we naar binnen. Welkom in de Devil's Mine. Nou, de Devil's Mine is dus de wachtruimte van de achtbaan Devil's Mine. Maar helaas doet de tonnen niet, die draait hier normaal rond. Dit is lekker desoriënterend, dit stukje. Alles scheef gebouwd. Nou, weer naar beneden. Nou, kom dan, enige stok wat ik zie met papa. Naar het goud. Nou, dit werkt nog wel. Er is een brug waar je overheen loopt. Heel handig, hè, met de kinderachtbaan combineren met het spookhuis. En dan gaan we weer verder naar beneden. Dat was Serne hier zo. Ziet er netjes uit van een parkje als Fort Fun. And now go to hell! Opgebouwd is, zeg maar. Want nu gaan we naar boven, krijgen we weer een paar valletjes, maar dat is hoger gelegen dan zeg maar, de helix hier ligt. Airtime! Want die pakt hij nog wel een beetje airtime. Aangekomen. Dit doet wel ergens aan denken. Pietje, jong, Pietje! Pietje, S! Oh, moet ik meetrappen? Ja, tuurlijk! Oh, ja, moet meetrappen. Dit gaan we niks te doen, hè? Help me! Jeetje! Help me! Ik ga mee, zegt ze. Ik ga jullie helpen. Nou! Ik help me! Ga je wat trappen aan de banalen? Oh, houd op. Nou, bedankt voor je hulp, hè? Ik verwijs jullie nogmaals naar die laatste reviews, daar behandel ik echt alles in. We hebben nu alleen maar de achtbaan gedaan. We gaan nu richting de waterbaan. Maar die andere reviews, zeker de eerste, behandel ik echt alle attracties. Behalve de Thunderbirds, die is natuurlijk dan nieuw hier. En er zijn natuurlijk wat attracties weg, zoals de Tosmin, die staat hier niet meer. En de Mondial Shaggy is weg. Welkom op de Los Rapidos. Wie heeft de zin om nat te worden? Handjes in de lucht.
Allemaal capuchon op. En wie is hier de echte held? Ik. Zonder capuchon, want ik ben niet bang voor een beetje water. Hebben jullie er zin in? Nee! Wie wil er nat worden? Ja. Niemand, dan gaan we in de wildwaterbaan. Ik vind het altijd een leuk riviertje om te doen, maar wel een ruw riviertje. Je moet je echt vasthouden in deze rivier. Op sommige punten kan je best hard knallen tegen de band op, maar dan maakt het wel leuk. Alleen de eerste golf, de eerste serieuze golf, dat is deze. En gelukkig niets. Dan krijgen we de watervallen. We blijven bijna stil hangen hier ook, joh. Ah. Ah. Ja. Heel veel spray krijg je daar. Kijk die paaltjes hier, die gaan ook wel mee omhoog en omlaag. Oplettende kijker die heeft goed gezien, inderdaad dezelfde power van de wildwaterbaan in Hellendoorn. Met die ronde bootjes. Zie je aan de bakken beton waar ja, de rivier doorheen loopt en aan de bootjes. En we gaan langs nu de draaikolk. En de waterval! Nee. En de draaikolk. Deze! Nee! Wow! Dat is gewoon niet normaal dit! Kijk dan hoeveel water in die boot ligt, joh! Oh! Dat bedoel ik. Zei ik toch, die andere banden, dan zie je, dan knal je ook vol er tegenaan. Ja, je moet je goed vasthouden in deze baan. Die laatste wellen! Die laatste curve! Om te zien te enden. Nog eenmaal was je auf der Luft voor Jason. Nein, dat geht. Oh, nog één keer draaien. Moet zeggen, al met al vind ik het toch een leuke baan deze om altijd te doen. Hij is goed ruw. Als je Sauerland van boven wil bekijken, moet je even het reuzenrad ingaan. Echt een prachtig uitzicht hier altijd. Zie je de wildwaterbaan nog een keertje, maar daar van boven hebben we net in gezeten. Kijk, een prachtig zicht over het pretpark heen. Zie je mooi dat hij in een dal ligt. En qua ligging wel een van de mooiste parken. Maar kijk eens hoe mooi uitzicht, dames en heren. Prachtig hoor je, Sauerland. En dit is even waarom ik hier naar Forsten kwam, dames en heren. De Thunderbirds. Eenmaal eerder gedaan, zo Zampla Airways. Dat was toen in Metz, in Wellington Park. Maar nu gaan we hier over de kop in Forsten. Oh, de machine. Heerlijk. Er zijn er inmiddels al een aantal van gebouwd, waaronder één rijdende. Maar helaas nog niet op de kermis gekomen in Europa. Want ik vind het wel een hele leuke attractie. Het draait heel soepel, helaas niet in control. Het zou wel mooier geweest zijn als je hier dan zeg maar een joystick zou hebben dat ik het zelf zou kunnen besturen. Maar op zich gewoon heerlijk jongens dit. Van achter elkaar loopjes draaien. Moet ik eerlijk bekennen, als je in control is, zou ik ook een hendeltje één kant op houden. Zoals hier gewoon achter elkaar loopjes draaien. Dit zijn attracties waar ik nog voor naar pretpark en kermissen kom. Ik moet ook eerlijk bekennen dat ik niet weet hoe die rit geprogrammeerd is. Want iedere ronde is toch anders. Het is al de vierde of vijfde keer dat we hier maken. En iedere keer trek je hem toch anders op. Maar als hij eenmaal draait, draait hij wel lekker door. En soms blijft hij ook een beetje op zijn kop hangen, zoals nu. Lekker, lekker door. Wat een machine. Sampla Power. Die andere zijde, die andere kant gaan we op. We gaan landen. Dat was hem alweer. Wat een machtige machine dit. Ja, ik vind het wel een van de leukste apparaten die we de laatste jaren zijn gevonden hoor. Simpel, maar leuk.
Vroeger stond hier de Mondial Shake, die is afgebroken en sindsdien rijdt hier deze dragonbaan, een soort rustbaan is het. We blijven even bij het kopje verdwenen attracties, want hier stond vroeger de Tospin. Maar zoals je ziet is die ook helaas weggehaald. Nou, dat vind ik persoonlijk wel jammer dit, want zo'n Mondial Shake zie je sowieso niet zoveel in een pretpark. Maar zo deze Tospin die hier stond, die draaide echt hele goede ritten. Jammer dat ze weg zijn. Het is een lange tijd terug dat ik deze rodelbaan gedaan heb, maar het is echt een hele goeie. Alleen in zo'n pretpark heb je altijd wel langzame mensen voor je. Ik probeer dat zoveel mogelijk te ontwijken, maar op een baan van meer dan een kilometer is dat heel moeilijk. En ook te begrijpen dat de pretpark mensen door laat gaan, want anders heb je echt helemaal een wachtrij van heb ik jou. Want de capaciteit op deze baan is laag. Het is hier altijd druk bij de rodelbaan hier in Fort Fun. En dit is een type Alpine coaster, een hele lange, maar ook een hele goede. Er zitten goede jumps zitten erin, krijzels zitten erin, dat zijn van die helixen zeg maar. Ja, van alles. Deze baan heeft het gewoon echt allemaal. En wat er nu op zit is deze camera. Dan kun je zelfs die rodelen, kun je beneden kopen. In plaats van de actiefoto heb je dan een actiefilm. En dat is eigenlijk hetzelfde als hoe je menu ziet. Dat verkopen ze dan. En ik denk natuurlijk ook vanwege de veiligheid. Want je kunt nu ook meekijken op de rodel wat mensen doen. Wat rodelbanen, ze zijn wel vaker in pretparken. Je ziet ze wel eens vaker, maar er gebeuren ook wel eens vaker ongelukken mee. Daar hebben ze hier ervaring mee in Fort Fun. Niet de schuld van Fort Fun, laat ik dat er zeker bij zeggen. Maar ja, mensen zijn gewoon dom. En ja, helaas is dat gewoon een feit. Helaas hebben we daar als pretparken en kermissen vooral mee te maken. De meeste ongelukken gebeuren niet door het falen van de attractie, maar door het falen van de mens. Oh. Ah, remmen. Lekker hoor! Ja, deze baan heeft dus echt alles. Jumps, reason jumps, krijzels hier. Nu komt gewoon van de baan los. Air Tower! Duiken vol naar onder, een mooie duikbocht. Reason jump, hoppa, normale jump, jump, achter elkaar jump, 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 brug, heerlijk, en een reason jump, hoho. Wat een baan jongens, heerlijk dit. Ja, het komt nu alleen maar even naar voren. Nou, hopelijk een beetje vrij water tot het einde. Hoppa! Tweede kruisel die nog sneller gaat dan die eerste kruisel. Heerlijk baantje dit. Jason die achter me aankomt. De gaspedaal ook gevonden. Hop, hop, hop. Heerlijk jongens en jumps. Blinde bocht. Maar niemand op ons. Gaat nog goed. Een riesetje, echt helemaal de stoel uitgelicht wordt. Heerlijk jongens. Hoppa, de derde krijsel. De allersnelste. En aan het einde van de baan worden we automatisch geremd. Kijk, we drukken gewoon dwars door die rem heen. Ja, hier hoor je wat. Helemaal geremd. Heerlijke baan mensen. Maar het kost je wel moeite om een vrije baan te krijgen. Want er zijn zoveel mensen die zo langzaam op dat ding. Dat is ongelooflijk, dat is echt zonde. Maar op zich is het echt gewoon een van de beste banen die ik gedaan heb. Wat is de beste rode baan die je gedaan hebt, Bes? Ja, deze. Ja, dat dacht ik, hè. De langste, hè. Ja, maar je bent niet snel gegaan, toch? Ja, niet snel. Nee, je ging niet zo snel. Niet helemaal vol gas. Heb je nog eens een beetje uit je stoel gelift? Ja, overal. Ja, mooi, hè? Ja, ik viel er bijna uit. Nee, dat kan niet, je zit vast. Ja, dat kan. De karretje zit vast. Voor het gevoel val je er bijna uit, dan. Voor het gevoel, ja. Ja, maar dan was je ook zo mooi. Tijdens het rijden op die rodelbaan, toen voelde ik hier iets tegen me aan van een recept of zoiets, een vliegje of zo. Ja, een vliegje of zo. En hier. Ja. De volgende keer moet je gewoon zo doen. Ah. Ja,
En het is hier voor Hortfun. Avonturenland, Hortfun. Wat wel leuk is hier in het park is dat ze twee keer deze achtbaan rond laten rijden in plaats van één keer zoals in Hellendoorn. Daar gaan we voor de first drop en wat zeggen we dan? Lekker! Daar gaan we! Haha, lekker! Hey! En dat is één! En dan gaan we gewoon nog een keer doen omdat het zo leuk is! Twee keer! Hey! En dat was hem alweer! Volgende remmen! Ah, zo, nou, we hebben net lekker gegeten. Dat zit nu helemaal weer in mijn strot. En wat je bij deze echt goed merkt, en bij Hellendoorn minder, is dat je als je hier naar beneden gaat voor de tweede kurkentrekker echt vol naar onderen gaat om meer snelheid te krijgen om die tweede kurkentrekker te halen. Oh, dat is niet goed dat hij doet hoor. Lekker af, man. Brave genieters! Lekker hoor! Ja! Papa! Welkom op die Wildwasserbaan. We gaan de houtzagerij gaan we verlaten en dan gaan we voor de eerste keer naar boven voor de first drop op deze wildwaterbaan. Handjes omhoog, te gaan we voor de first drop. Yeah! Wow! Best dat ook, joh. Nou, vergelijkbaar in Plopsaco in België en als in Hellendoorn. Het is alleen puur om hoogte te winnen om het bootje kunnen te laten varen. Ze hebben wat extra decoratie toegevoegd ten opzichte van de laatste keer. Een paar bevers en beren. Die kappen hier dan de bomen en die gooien de bomen in de rivier. En wij zitten dan zogenaamd in zo'n boom. Er zijn maar weinig attracties die een ander thema hebben dan ja, hout en bomen. We gaan het donker in, dan gaan we de tweede keer naar beneden. Hey. En we hebben verlichting ingemaakt, ook dit is nieuw. Eerder was het helemaal donker, maar ik moet zeggen, het ziet er best leuk uit. Ik vind die beren vind ik mooi gedecoreerd. Ja, dat is wel een vooruitgang ten opzichte van de laatste keer dat ik hier was. Maar gezegd, de laatste keer is voor mij geloof ik al 5 of 6 jaar geleden hier in het park. Het is niet het park dat ik ieder jaar bezoek. Voor de derde keer naar beneden, jee! Maar ook dit is een klein balletje, maar ah, jongen, ik was rijk nat hier maar in. En ook hier varen we weer langs wat beren en bevers. Ja, daar zit niet echt een verhaallijn in. Ze zijn overal gewoon bezig met hout en kappen en zagen.
Dan gaan we nog één keertje naar boven om nog één keer af te dalen. Dat is de grootste afdaling. Een flinke val en ik hoop niet zelf te trappen. Maar dat is hij wel. Hij zeikt dat. Jekkes! Dan waren we nog een klein slingerbochtje. En dan komen we weer terug in de houtzagerij uit waar we ons avontuur begonnen. Oh, hier is er doorheen. Jekkes! Dan hebben we een flinke golf in de baan. Ja goed, nu is het echt een einde. Dit was die wildwassenbaan hier in Portland. Ik hoop dat u genoten hebt. Ik had minder. Ben je klaar voor de Wild Eagle? Ja. Wanneer gaat vliegen? Oké, ben je klaar? Lijkt wel of je gaat parachute springen, man. Ja, dat lijkt het een beetje. Het is flyline. Zo. Oké, even testen. Ja, doet hij het? Zit goed. Mooi. Zo. Hij is te groot en ik heb nog eens de kleinste maat. Ja, en voor mij is te klein en ik heb de grootste maat. Ja. Okay. Wordt wel een klap voor me. Ja, het is een werk, maar het past. Het is leuk jullie gekend te hebben. Ga je niet mee, Esther? Het is maar een kabelbaantje. Ja, ja. Kijk, we hebben een haak op onze rug. Er zit een haak hier, daar word je ingehaakt. Dat is een beveiliging, twee beveiligingen. Dus daar ga ik staan. Dan zeg pas zo klik. Is die in de midden? De kleine moet hij even optillen. Dat is een sterke man. Ja, Jason die hangt dan, dan zie je dat je goed aangehaakt bent. Nou, dan laat je hem ook even rollen. Ja, ja. Voetjes erop. Daar gaan we, de Wild Eagle, een unicat zoals die Duitsers dat zeggen. Want ik heb het nog nergens anders gezien, behalve hier in Fort Fun. Misschien bestaat het wel ergens in Amerika of in Afrika, of weet ik voor waar. Maar in Europa heb ik het nog niet eerder gezien. Weet jij wel waar het soortgelijke attracties als deze? Laat het even weten. Het is dus eigenlijk een hele snelle kabelbaan, waarbij je dus in hangt. Nou, we gaan dus over de rodelbaan heen. Gaan we helemaal achter op de berg. Zo halverwege de berg staat een soort gebouwtje waar dan de kabel in opgerold wordt. En daar gaan we! Dus echt ja, over het hele park heen. Echt een vogelvlug maken, heerlijk jongens. Kort, maar krachtig. Wat vond jij ervan, Jason? Ja, leuk. Ja? Ja, bevalt jou wel als Superman. We zijn weer veilig geland. Ja, jij staat al. Goedje, hè? Ja. Dat deze uniek was, hè? Ja. Maar in Oostenrijk staat er nog eentje. Oké, nou ik dacht dus dat die uniek was. Nee. Dus er zijn er sowieso twee dan. Maar waarschijnlijk meer in Oostenrijk. Er zijn sowieso twee, maar ja, dat denk ik wel. Ja goed, dat wist ik ook niet. Als je die natuurlijk ergens in de bergen bouwt bij zo'n rodelbaan, ja. Dan is het gewoon een plaatselijke attractie, die haalt hij niet zoveel bekendheid. Fort Fun is natuurlijk wat dat betreft wel wat bekender, maar ja goed, er zijn er dus meerdere van gebouwd. Dit was Fort Fun voor vandaag, dames en heren. En Fun was het zeker, toch, Es? Ja, ik wil niet naar huis. Nee, je wil nog een keer in die Tinderbeurs, ja.
mooie toevoeging tot de Parkhuis in Thunderbirds. Echt een mooie attractie. Voor de rest hebben we gewoon genoten van de oudere attracties, die ook nog steeds heel leuk zijn. Ik hoop jullie genoten hebben van deze video. We zien elkaar de volgende keer. We zijn weer bij een pretpark, Rodebaan, kermis, weet ik voor waar. En we zien elkaar dan weer. En is Esther misschien er ook wel bij. Jason is al weggelopen. Ik weet niet waar die is. Ja, die heeft honger. Ja, die heeft honger. Die zal uiteindelijk uitzoeken. Dus ik zou zeggen, tot de volgende keer.